De bewoners van het anti-kraakpaan, de Wienbrekker, in Damwoud, moeten het gebouw verlitten. De wenningen binnen opkocht door 2 ondernemers. De oude bewoners konden het complex net meer hieren, omdat de gemeente het hield voor de opvang van Oekraïense vluchtelingen. Voor de bewoners valt dit rauw op het dak. Dat komt keihard binnen, want ja, we zijn een gezin, werkhut, om alles een beetje op rit te krijgen. En dan sta je eigenlijk, zet je op straten en dan wordt het helemaal opknapt, mooi maken. En komen er Oekraïners in. En ja, daar kun je niks zien aan. Ik vind het echt verschrikkelijk dat uw burgemeester dit talit. Dat je eigen mensen op straat zetten. En er 50 Oekraïners van terugkomen. De emoties binnen grut in het dorp. Het viel voor bewoners en dorpsgenoten als worden ze onder kant zet voor Oekraïners. Het lijkt complex, nevens de gemeente Dantumadil. Ze moeten handen onder regels van het Rijk houden. Men ging de vanuit 50.000 vluchtelingen zo naar Nederland komen en iedere veiligheidsregio moest 2000 vluchtelingen opvangen. En daar zit ik een deel van Dantumadil. Dat is weer een opgave. Wij moeten meer mensen opvangen, want we hebben berichtingen dat er nog meer mensen in dit kant uitkomen. Dus het quotum van de provincie Friesland is groter worden, het quotum van u is groter worden. En zodoende, toen wij dit jaren, hebben wij contact opgenomen met een eigen eigenaar. En toen wij dit pand voor een bepaalde periode hier kennen om deze mensen tijdelijk op te vangen. Mirjam vond mij haar 5 baan uiteindelijk een orenwenning. Toevallig dat Karix me op het laatste moment eigenlijk nog wel een mail stuurt had van dat ze nee waarom te hier. Nou ja, dan ben je natuurlijk hartstikke blij, maar het is ja, wat 20, 24 kilometer uit de buurt, dus het is elke dag we pendelen met de baan en naar het werk. Grote extra kosten hebben we nou. Ja, en ja, we nemen zo dat het is, maar het is net de juiste wijze. Het gevoel van die mensen snap ik helemaal. Die mensen zitten er tijdelijk in en dat wisten ze ik. Maar als je bericht krijgt dat je eruit moet, dat doet het pijn. Want je wil graag een onderdak hebben.